Dit programma wordt mij mogelijk maken door de Museumvereniging. Het is het onthoud van de hazes, hier het Hannemahoes. Dat bewaart en samelt alles wat van belang is voor de geschiedenis en de cultuur van deze prachtige havenstad. Ja, een van de stille schatten, die mag nog makker worden. Ik hoop dat ze dat opredden. Het is keepman Sjoerd Hannema die in 1944 zijn intrek neemt in het Hannemahoes. Zoon Jan stichtte de jeneverstokerij. Het stedelijk hoes wie lang in de familie. De laatste telg die er wennet is Leendert Jacobus Hannema. Hij weet dit het hoes voor een part inrichtte als museum. In 1964 liet Leendert het hoes naai onder de gemeente Haas. Hallo, Miranda Werkman. Hugo Thavens, welkom. Sis, je bent eigenlijk het onthoud van de hazes, hè? Hoe zit dat? Zo kun je het goed noemen. Ja, in het Hannemahuis kun je zowel het gemeentearchief als het museum vinden en daarmee een groot deel van de lokale geschiedenis. Bijzondere combinatie. Ja, maar het bevalt heel goed, dus we houden het graag zo. Wat kun je misschien letten? We hebben een brede collectie en een van de onderdelen is onze tegelverzameling en we hebben ook een scheepvaartafdeling. Vanzelfs, in Haas. Precies, en misschien is het goed om daarnaar te gaan kijken. Graag. We komen hier bij het tegeltableau van Paul Karsten. Paul Karsten, waar wie dat? Paul Karsten was een Harlinger aardewerk- en tegelschilder, een hele belangrijke uit de 18e eeuw. En hij heeft dit tegeltableau gemaakt met de jonge boom, een walvisvaarder. En wat heel bijzonder was, we hebben dit tableau 3 jaar geleden gekocht. En op een avond ontdekte ik dat we ook de spons, dus het schabloon waarmee het tableau gemaakt is, al in de collectie hadden. Dat is een geluksmoment. Ja, daar word je helemaal blij van. Op zo'n moment gaat de vlag uit. Echt helemaal top. En het is zo bijzonder dat die combinatie er weer is. Want hoe werkt dat dan? Ik kan het gaan uitleggen, maar ik stel voor dat we naar de Harlinger Aardewerk en Tegelfabriek gaan, want daar worden die tableaus nog steeds gemaakt. Hallo. Riekes. Hoi, Miranda. Hoi, goedemiddag. Dag. Miranda. Ja, ik zou een demonstratie krijgen hoe dat precies werkt. Want de spons kun je vanzelfs net meenemen van het museum. Nee, Maar je maakt het wel mooi. de spons is de basis voor het schilderen. Maar voorafgaand aan het schilderen wordt het tableautje eerst in elkaar geleid. Dus de tegeltjes binnen bakt, glazuurd. Ja? Vervolgens op die ongebakken glazuur wordt de spons leid. Dat kan ik wel even demonstreren. Maar je hebt de spons net, toch? Wij hebben de spons niet, dus die lijkt origineel nog in de vitrine in het museum. En om hem te kunnen reproduceren hebben wij er een foto van gemaakt. En Dat die is foto deze, ja? die lijkt hier op de ware grootte, dus de kleine foto is vergroot naar ware grootte. En vervolgens hebben we die helemaal prikt. Dus alle essentiële lijnen die nou doorprikt. En dan heeft hetzelfde effect als de spons. Ja. Wat wij vervolgens doen met die geprikte tekening, die leggen wij op de geglazuurde tegels. Ja? En vervolgens slaan wij met een zakje houtskoolpoeder het houtskool door die geprikte lijntjes. Dus als wij dat hier weer afpakken, dan zie je dus in houtskoolpoeder de contourlijntjes van het te schilderen stuk. Kun je maar de bril er wel bij op hebben, niet zo lijntjes. Jeetje. En dan? De volgende fase is dat de pose staat, dus dan leidt hij vast. Dan wordt hij vervolgens met dezelfde blauwe kleur als de 18e eeuw gebruikt is, wordt hij ingeschilderd. Dus Dezelfde kleur die invult. Pauls ik gebruikte. Wij noemen dat ook Paulsblauw, als eerbetoon aan Paul Karsten. Maar dat levert na het bakken praktisch dezelfde kleuren op als het origineel wat in het museum hangt. Gaan we even bij het miniatuurhuis van Daan Hensens kijken. Het heet miniatuurhuis, maar het is een enorm ding. Waar we naar kijken zijn allemaal interieurs van de 17e tot en met de 19e eeuw. Van interieurs van rond de Zuiderzee. Dus niet een situatie zoals die ooit echt 1 op 1 zo geweest is. Maar het geeft wel een heel mooi beeld van de wooncultuur in het verleden. Ik zit de hielparkeer, Ja, het is Hinderlopen zit erbij, Staphorst zit erbij, de Zaanstreek zit erbij. Dus het is eigenlijk een beetje Zuiderzeecultuur zou je kunnen zeggen. En ja, heel natuurgetrouw nagemaakt, allemaal schaal 1 op 4.
Dus hij heeft het echt heel nauwgezet gedaan. Het is ongelooflijk knap wat die meneer heeft gemaakt. Echt En fantastisch. waarom past het hier bij je in het Hannemahoes? Omdat veel van de voorwerpen die we in die interieurs zien ook 1 op 1 in onze collectie zitten, maar dan niet 1 op 4, maar 1 op 1. In het echt, ja. In het echt. Dus zo'n klok hebben we, zo'n tafel hebben we, nou, zo'n heleboel van die dingen hebben we in onze verzameling. Er valt hier nog volle meer te ontdekken, die als de geschiedenis van de jeneverstokerij met het geheime recept. Hugo vertelt dat er op Zouder een bijzondere stille skat had, die het alles te krijgen met elegante vrouwenskleren. Nou, hier komen we in ons depot. Weer een trapje? Weer een trapje, ja. Denk hier even om je hoofd. Ja, dank u wel. Nou, Wat heeft van me? ik heb 2 zonnehoeden. En dat zijn onmogelijke hoofddeksels uit de late 18e eeuw. Ai. Hele kwetsbare dingen, vandaar dat ik ook handschoenen aandoe. Het is van stro gemaakt, maar het sits, dat is bedrukte katoen uit India. Werd in de 18e eeuw hier naartoe gebracht door de VOC. En hier in Friesland voor allerlei kleding, onder andere dit soort prachtige hoeden gemaakt. Dit er overheen. We hebben er nog een, die heeft een ander patroon, maar ook prachtig. Oh ja. Het is heel mooi gemaakt. En een ijzeren draad die er binnenin zit, die houdt de boel op zijn plaats. Is het typisch Haas? Nee, het is niet typisch Harlingen. Het is, in Friesland door heel Friesland werden ze wel gebruikt of gedragen in de late 18e eeuw. En de muts die erbij hoort heet een Duitse muts, die hebben wij niet. Maar de invloeden zal ongetwijfeld van de Oosterburen deze kant op gemaakt zijn. Maar in het winderige Harlingen moet het onmogelijk zijn geweest om met zo'n dingen rond te lopen. Ja, dat liet mij ik. Lijkt me een hel, maar goed. Waarom liet je hem dit net zien in het museum? Ja, dat zou ik graag willen, maar het is textiel en het is heel kwetsbaar. Dus je kunt dat maar tijdelijk tonen, anders dan lopen de kleuren achteruit en dan is het te slecht voor de textielvezel. Maar wij zijn nou jongen, Precies. dus echt een stille skat. Wat ik je ook nog graag wou laten zien is een van onze topstukken. Dit is een huwelijksbokaal uit 1691, gemaakt voor een Harlinger echtpaar. Ook door Harlinger zilversmid. Willem Ansken Zeestra heeft het stuk gemaakt. En het behoort echt tot het topstuk van het Friese zilver. Waarom? Het is zo fantastisch gemaakt en dit soort objecten komt eigenlijk niet voor. Althans niet als huwelijksbokaal. En je kunt hem uit elkaar schroeven, dat gaan we nou niet doen voor de vitrines. Maar in de binnenbeker er staan de namen van de mensen voor wie het ding gemaakt is. Dirk Sikkers en Pietje Jacobs Braam. Die vind je wel riek, denk ik. We hebben hele rijke mensen. Het waren kinderen van houthandelaren, allebei, doopsgezind en schat helemaal rijk. Maar ja, dat ze zo'n fantastisch stuk voor hun huwelijk kregen, dat was heel bijzonder, ook in die tijd. Haas is het beddenplak van schreeuwer en dichter Simon Vestdijk. In het museum is een collectie van zijn werk te zien. Waarom naar het depot op Zouder? Want, zei het Hugo mij verteld, daar luidt nog een grauwelig stukje geschiedenis van de stad Haas. Hugo, wat is dit? Dit is waarschijnlijk het beulzwaard van de beul van Harlingen. Het is een lel van een ding, met een scherp aan 2 kanten. En gemaakt in de 16e eeuw, misschien nog wel iets eerder, maar we houden maar op de 16e eeuw. Ja, dus hier Het beulzwaard. Ja, zo staat hij wel in onze boeken en we gaan er maar vanuit dat dat zo is. En dus als je over de schreef was gegaan en je kreeg de doodstraf, dan kapte de beul je hoofd ermee af. Dat is toch een raar idee, dat maar dit soort meesken die maken binnen. Ja, die kans is er zeker. Er was ook een galg in Harlingen, maar er zal hier ook wel wat mee gebeurd zijn. Er zit geen bloed meer aan, dus dat scheelt alweer. Moet net meer naar het Forensisch Instituut voor onderzoek. Nee, dat heeft geen zin meer, maar het is wel een prachtig ding. Maar we weten niet helemaal zeker of het inderdaad van de beul van Harlingen is geweest. We veronderstellen het. En daarom ligt hij hier nog in ons depot. Maar het is wel een heel bijzonder ding. Waarom weet je hem dat net zeker? Wie er een beul in Haas? Weet Ja, je dat? die is er wel geweest, maar dan moet je terug naar de 16e, vroege 17e eeuw. En dat past ook wel bij dit ding. Dus het kan wel, maar ja, uit die tijd zijn er bijna geen bronnen, dus er zou nog een keer onderzoek naar gedaan moeten worden. En wie weet levert dat al een beschrijving van het zwaard op. En als we die vinden, dan weten we het zeker. Hoe die tijd is dit een stille skat. Ja. Maar die tjoere west het van een heel soort vreselijke ding in de geschiedenis. Waarschijnlijk wel. Ja, ik kon er maar beter niet mee te maken krijgen. Een keer ben ik in het Frieske Landbouwmuseum
En een van de stille skotten daar wordt nou nog overal op een vraat broekt. Dit programma waard mij mogelijk maken door de Museumvereniging.